Ja. Oh, is Frieske vlogger? Ja, de Frieske vlogger. Ja, klopt. Ja. Ik denk, hier gebeurt iets spannends. Ja, heel spannend. Ja, we hebben de moeite om erin te krijgen. Ja. Doe hier binnenkort een hele mooie woktent, hè? Zet dat maar Wat zei je? even erin. Wat komt hier? Een mooie woktent. Oh, een woktent. Ja. Maar die hadden we nog niet in Leeuwarden, dat scheelt. Nee. Dit is exclusief. Maar dan kom je nog helpen of wel achter de camera? Nee, dit is helpen. Lekker man. Hij legt wel vast hoe het misgaat. Ik ben heel benieuwd hoe dit gaat. Oké, doe maar. Nee, spinnen achter deze. Spinnen achter. Nee, waarom? Hij heeft niet zo. Ja? Jij moet erin gaan, hè? Passa? Ja? Jello? Hou vast. We gaan hem op. Ja, juist. Juist. Oma, hij is wieltje denk ik ook. Ja, Wij kunnen het duwen. Het maakt niet. Heb je hem? Ja. Relatief. Meneer Hansen. Wat nou, wie het skeerapparaat steken? Of, Wat zei je? wie het skeerapparaat steken? Ah nee, Wat is dit? Is dit nieuwe mode? ja, dat is mijn mode toch? Jouw mode? Ja, die stijl. Wat zeg? Die stijl. Die stijl? Ja. Die stijl, dat klinkt wel goed, ja. Klinkt wel goed, ja, zegt hij. Alles goed met jou? Ja, zeker. Ja, heel goed, jongen. Je hebt een mooie fiets, zie ik wel. Ja. Wat heb je? Zo'n troon? Wat is dit? Ik heb die kap afgehaald. Hè? Ik heb die kap afgehaald. Zon komt eraan dus. Oké. Kap kan er af? Ja, geen konijn bij je vandaag? Nee, heb ik niet meer toch? Heb je niet meer? Heel lang geleden. Je hebt geen konijnen meer? Nee. Sowieso niet meer? Nee, Nee? nee, helemaal niet. Wat dan? Ja, het ging een beetje niet goed met mij. Helemaal een beetje stresserig. Ja. En ik dacht, je kan niet zeggen omdat je die ophoudt, die stress en zo. Als ik die beestjes misschien gaan aan de leiden, dus kan ze beter een keer op de rij geven. Hebben ze een goede plekje daar. Ja. En dan kan ik mezelf in mijn hoofd eerst rustig aan doen. En die gaat de goede kant op. Maar ik heb 3 gegeven, 2 zijn dood gegaan. Eentje, ik heb niet gehoord die nog leeft. Die oudste leeft nog, Biggie, leeft nog. Oké. Maar Playboy en Coco Chanel zijn overleden. Oh, dat is sneu. Maar ja, life goes on hè. Nieuwe dingen doen. Prachtig, hè? Mooie muziek, hoor, hè? Ah, goeie. En wat heet jouw kanaal ook weer? De Frieske vlogger. De Frieske Vlogger. Vlaggen. Oh ja, ik heb het wel eens gezien, maar... Ja. Geniet je ook direct van, hè? Hé, wat? Geniet je ook van de muziek? Ja, natuurlijk. Ja? Hallo, Balkan. Ja, vind je het mooi? Ah, vind ik mooi, ja. En wat spreekt u daar zo in aan? Nou, dat kun je zien. Mensen beginnen te dansen. Hier. Zij staat te dansen, zij staat te dansen. Je vindt dit mooie muziek? Nee, heerlijk. Ja, hè? En dan heerlijke stemming toch? Ja. En wat vindt u zo mooi in deze muziek? Het is lekker en ritmisch, lekker. Ja. Nou, u voelt hem wel, zie ik. Ja. Nee, ik vond de markt alweer heerlijk. De tijden niet hier in de stad, in de markt, bij de markt geweest. Ik dacht, lekker en leuk. En de beste muziek. Nou, heerlijk, vrolijk. De zon kwam er even bij. Nou, wat wil je wat wil als mens nog meer? Prachtig. Ja. Dank u wel. Waar doe jij dit Voor voor? de Frieske vlogger. Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske vlogger. De Frieske vlogger. Deze muziek bevalt u wel? Het bevalt me wel, ja. Ja, zie ik. Moet het kunnen ook. Sorry? We moeten het kunnen, het is lente, we moeten het even een beetje de lente vieren. Ja, we hebben een café in Rotterdam, café AZ in Delfshaven.
En zoals zoveel horeca moesten we natuurlijk allemaal dicht vanwege de corona. En we werden een beetje dik en een beetje chagrijnig en alcoholist. Dus ik dacht, schat, we moeten wat gaan doen, anders overleven we het niet. Niet aan de corona, maar aan de bijverschijnselen. Dus wij zijn gaan wandelen naar Tante Ria in Assen. Die woont het verst weg van Rotterdam die we kennen. Ja. En na 3 dagen belde iemand op, joh, waar vang je er geen goed doel aan? En wij dachten, ja, afgezaagd. En ik zei, wat dan? Ik zei, ja, een dochter van mij, de vriendin, die heeft thuislijmziekte. We zijn s'avonds eventjes in de B&B in wezen verdiepen. En dat greep ons gelijk. Er zijn 1500 patiënten in Nederland en die worden niet uit. Maar er is baanbrekend onderzoek bij het Erasmus MC in Rotterdam. Maar er is nog wat geld nodig. Dus wij, we hebben toch niks te doen. We gaan lopen voor de stichting. En dat zijn we nu aan het doen. Ja, dus jullie willen eigenlijk gewoon lekker veel geld ophalen, begrijp ik wel. Mensen het gaat erom dat wij plezier hebben. En die stichting is erbij gekomen. Ja, daar doen we ons best voor. We proberen €100.000 bij elkaar te lopen. En als mensen nou wat willen doneren, die denken van, nou, ik vind dit ook heel belangrijk. Wat moeten ze dan doen? Nou, ze kunnen naar onze site en die heet mywalkings.com en daar wordt alles duidelijk. Ja, ik snap het. Wij schrijven elke of zij eigenlijk, zij is de schrijver. Oké, ja, ik snap het. U bent de woordvoerder, begrijp ik wel. En dan bent u de stille kracht, juist, de stille schrijver. Ja, de baas zeg maar. Ja, we schrijven elke avond een blog. Oh ja. En die is meestal rond 10 uur klaar. Met al onze belevenissen van de hele dag. En dat zijn er heel wat. Bedankt voor het zien naar de Frieske vlogger. Vond je het een leuk filmpje? Doe een toem omheen. Woest meer zien? Abonneer dan. Door hieronder op abonneren te drukken. En druk even op het beltje, want dan krijg je een melding als er een nieuwe video is.